Remo. Ja, Driekes. We zitten nou in die koffer te wachten tot Carla komt, hè? Maar ze is er toch niet? Kunnen we toch lekker moppen gaan vertellen? Ja, dat zou kunnen. Alleen ik kan moppen nooit onthouden. Ik weet er geen één. Oh, ik weet een hele goeie. Oh ja, vertel eens. Nou, er zitten twee goudvissen in een kom. En die zitten dan naar buiten te kijken. En dan zegt die een tegen die ander, moet je nou eens kijken. Het regent buiten. Gelukkig zitten wij binnen. Hè? Huh? Wat is de grap nou eigenlijk? Dat snap je toch wel? Ze zit in een vissenkom. Daar is het toch net zo nat als dat je buiten in de regen loopt? Oh, ja, nou snap ik hem. Dat is wel grappig. En waarom waren het goudvissen? Goudvissen? Dat maakt toch helemaal niet uit wat voor vissen? Dat waren gewoon... Ja, dat is gewoon een mopje. Oh, oké. En ik ben ook heel goed in raadsels. Ja? Zit ze toch moppen en raadsels te vertellen? Fruit. Dat zal Harry was niet de bedoeling. Vinden. Oh, hey. Het is groen. Ik weet ook nog en een goede mop. In de sloot. Eigenlijk een goede grap. Zal ik ze laten schrikken? Groen. Kropsla? Nee, natuurlijk niet. Een krop andrijvie. Oh ja, andrijvie. Hey, dat is een goeie zeg. En deze is ook leuk. Het is groen en het skiet van de berg. Boe. Ah, nee, wat doe je nou? Grapje. Ah, dat is echt geen leuke grap. Nou, kom er maar eens even uit. Hè? Ik heb het al gehoord hoor, wat jullie deden. Wat dan? Nou, jullie waren mop aan het vertellen en raadsels. Oh, en we hadden afgesproken dat we dat niet zouden doen. Nee, maar we moesten zo lang wachten. Ja, en daar kan ik niet zo goed tegen. Maar ik vond het ook niet zo gezellig. Hoezo niet? Nou, je ging weer lopen mopperen. En dat gaan we vandaag niet meer doen, want we gaan een mooie Henkie-show maken. Hallo allemaal, leuk dat jullie er weer zijn. Ja, leuk dat je kijkt. En dat je ook naar mij kijkt. Ja, ook naar jou. Ja. Nou, dat is nou niet het allerbelangrijkste. Vandaag is het alweer... Derde Advent. Heel goed. Hé, en hebben jullie de kaarsen alweer klaarstaan? Want straks gaan we de kaars aansteken. Wel drie. En dan wordt het steeds lichter. Ja, en daar ben ik even niet bij. Dat geeft ook helemaal niks. Vandaag gaan we het hebben over Maria die op bezoek gaat bij Elisabeth. Zij gaat wel 3 maanden logeren. Wow, 3 maanden. Zo, dat is echt lang. Ik vind 2 nachtjes al lang. Dan mis ik mijn moeder. Ik ga niet langer dan 1 nacht. Oh, zij gaat 3 maanden daar logeren. En weet je, ze gaat ook een heel mooi lied zingen. Dat kan ik niet. Ik kan alleen rappen. Ik kan heel mooi zingen. Oh, solo mio. Oh, solo mio. Nou, stop maar. Het is niet om aan te horen. We gaan niet onaardig doen. Hij heeft heel goed zijn best gedaan, hoor. En misschien moet ik nog een beetje oefenen. Want het was heel lang geleden. En vandaag hebben we ook nog gasten natuurlijk, hè? En ja? Ja, opa IJsnoos. Ja, opa Willem. En we hebben natuurlijk... Harry? Harry, die komt ook. En ik heb nog een gast. Echt waar? Die wilde wel heel graag komen vandaag. Oh, ben heel benieuwd. Nou, we gaan aan de slag. Ja. Ik zie jou weer aan het einde terug. Ja, voor het doven van de kaarsen. En jou zie ik nu zo meteen terug, want wij gaan de kaars aansteken. Doen jullie mee? Mijn kaarsje brandt alweer, maar hij wordt steeds korter. Dat klopt, Mo. Het is maar een klein kaarsje die je hebt. Maar met dat kleine kaarsje ga je steeds meer licht maken. En vandaag is alweer de derde advent. Het gaat eigenlijk best wel snel, dat wachten. Ja, hè. We gaan de kaarsen weer aansteken. Weet jij het eerste gedichtje nog? Ik weet ze allebei nog. Wauw. Dan gaan we de 2 van jou horen en dan vertel ik de derde. De eerste kaars mag branden. Wij zien een beetje licht, dat ook voor ons gaat schijnen. Is dat geen mooi gezicht? 2 kaarsen mogen branden. Hun licht schijnt warm en zacht, voor mensen in het donker, als lichtpunt in de nacht. 3 kaarsen mogen branden, vertellen het bericht. Het donker gaat verdwijnen. Het wordt al steeds meer licht. Inderdaad, wat een licht. Je kaarsje, Mo. Oh ja. Ah, jongens en meisjes, jullie zijn er weer. Ja, ik was aan het lezen over hoe het verder ging met Maria toen de engel geweest was. Wat bijzonder was dat, hè, de boodschap die zij kreeg. En nu gaat ze logeren bij Elisabeth. En als ze daar komt, dan springt het babytje in de buik van Elisabeth van vreugde op, staat er.
En weet je hoe dat komt? Omdat het babytje al weet welk babytje er in de buik van Maria groeit. De verlosser. Johannes, die later Johannes de Doper wordt genoemd, die wordt de voorloper van de Heer Jezus. Als hij groot is, is hij in de woestijn en daar leeft hij van sprinkhanen en honing. En dan gaat hij de mensen vertellen over degene die na hem komt, de Messias. En hij doopt ook mensen, daarom wordt hij ook Johannes de Doper genoemd. Hij doopt mensen in de Jordaan. Ja, en het verhaal gaat verder. Als Maria dat hoort van Elisabeth, dan gaat ze een lied zingen. Houden jullie ook van zingen? Zingen is heel belangrijk. Zingen is echt, zeg maar, twee keer bidden. Ja, want de Heere God houdt ervan als er voor hem wordt gezongen. Ik hou ook van zingen, alleen mijn stem is een beetje krakerig geworden. Dus dat zul ik jullie niet aandoen. Vroeger zong ik in mannenkoor de lofstem. Ja, dat waren nog eens tijden. Schat! Ja, Saar. Kom je zo? Ja, ik ben bijna klaar. Ja, prachtig hè. Dus als jullie wel kunnen zingen, zing dan gerust mooie liederen. Nu moet je echt komen hoor, want Nederland Zingt begint. Oh, Nederland Zingt. Ik kan zelf niet zo heel mooi zingen. Maar wel met een blij hart. En dat is net zo belangrijk. Ik kom eraan. Ik ga de uitzending bekijken. En kijken jullie verder naar het verhaal. Vorige week hoorde je dat de engel op bezoek ging bij Maria. Zij kreeg wel een heel bijzondere boodschap. Dat zij de Zoon van God zou krijgen. En ze hoorde ook dat Elisabeth een kindje verwachtte. Nou, waar kon ze dan beter naartoe gaan dan naar Elisabeth? Die zou haar vast begrijpen. Ze pakt de spullen in en ze reist naar Elisabeth. En als ze daar binnenkomt, dan roept ze: Elisabeth, ik ben het, Maria. Oh. En Elisabeth, er gebeurt zoiets moois. Zij voelt dat het kindje opspringt in haar buik. Alsof het wil zeggen: kijk, daar komt hij, die na mij komt. Daar komt de Messias, daar komt de belangrijke. En Elisabeth wist dan natuurlijk helemaal niet dat Maria de Zoon van God zou krijgen. Maar door de Heilige Geest weet ze het wel. En door die Heilige Geest begint ze eigenlijk een soort te zingen. En ze zegt: kom binnen, je bent gezegend onder de vrouwen. En je bent gezegend door het babytje wat in je buik groeit. Wie ben ik dat jij op bezoek komt? Wie ben ik, de vrouw van de Heer? Maria is er stil van. En dan wordt Maria ook vol van de Heilige Geest. Ze gaat ook een lied zingen tot eer van God. Ik pak de Bijbel er even bij, want het is best een beetje moeilijk om dat zo te vertellen. En dan zal ik het vertellen aan de hand van wat er in de Bijbel staat. Ze begint: mijn ziel maakt grote eer. Ze geeft God alle eer. Ik ben blij. Mijn geest verheugt zich in God, mijn zaligmaker. Want hij heeft omgekeken naar mij, een eenvoudig meisje. Ik mag zijn dienares zijn, want vanaf nu zullen alle families, alle geslachten van eeuw in eeuw uit zullen over mij spreken. Hij die machtig is, heeft grote dingen aan mij gedaan. Zij was maar zo eenvoudig en ze mag de Zoon van God krijgen. Heilig is zijn naam, ze geeft God de eer. En hij zorgt voor alle geslachten, voor de families, van jong tot oud. En hij zorgt voor hen die naar de Heer luisteren. Hij heeft een krachtig werk gedaan. Hij heeft hen die hoogmoedig zijn weggestuurd. En hij heeft machtigen van de troon gehaald. En hele eenvoudige mensen heeft hij verhoogd. Nou, dat kan je wel zien aan Maria, hè? Zij krijgt ook een hele bijzondere plaats. Hongerigen, die krijgen te eten. En van de rijken wordt alles afgenomen. Hij zorgt voor het geslacht van Abraham en voor alle geslachten die erna komen tot in eeuwigheid. En zo klinkt het loflied voor God. Ze geeft God de eer. Hij is de machtige. Hij heeft iets bijzonders gedaan, ook in haar leven. En Elisabeth hoort het aan. Wat bijzonder. Zij krijgt een bijzonder kindje, Johannes. Maar Maria, die krijgt de Messias. Dat is nog bijzonderder. Nou, ik denk dat ze wel heel wat te bespreken hadden. En denk dat Elisabeth wel verteld heeft wat Zacharias heeft meegemaakt in de tempel. En dat hij nu niet meer kan spreken. En dat ze een zoon zullen krijgen die Johannes heet. En dat die Johannes iets belangrijks gaat doen. Namelijk vertellen over de zoon die Maria gaat krijgen. De Heere Jezus. En dan blijft Maria wel 3 maanden bij Elisabeth. Nou, dat is een lange logeerpartij, hè. 3 maanden lang. Tot het kindje bijna komt. Misschien is ze wel bij de geboorte geweest. Dat weten we niet.
Maar dan gaat Maria wel naar huis, na 3 maanden. Ja, naar huis. Naar Jozef. Jozef weet nog van niks. Hoe zal ze het Jozef moeten vertellen? Maar het zal vast goed komen. Als de Heere God haar uitgekozen heeft, dan zal het met Jozef ook wel goed komen. Dat horen we volgende week. Hey, hallo allemaal. Ik ben de speciale gast van vandaag. Mijn naam is Hendrik Haan. Ja, ik dacht, hey, dat vandaag gaat de Henkie Show ook over zingen. En ik denk, dit is mijn kans om een groot publiek te bereiken. Ja, want weet je, er komt een kerstspecial van Holland Got Kakeltalent. Nou heb ik al een keer eerder meegedaan. Maar toen zeiden ze, jij doet niet goed, want jij kukelt. Ik zei namelijk kukeleku. En dat moet zijn kakeleka. Dus nou heb ik heel hard geoefend. En nou ga ik meedoen aan de blind auditions. En daarom heb ik mijn zonnebril al opgezet. Want dan zien ze me niet. Hey, nou, ik zal het eens even laten horen hoe goed ik ben. Kukkeleku! Oh nee, wacht even, foutje. Kukkeleka! Oh, dat deed dus ook fout. Mijn tekst is kakeleka. Kakeleka. Kakeleka! Ook niet goed, oh. Hey, dat komt denk ik door de spanning dat jullie allemaal zitten te kijken. Maar als ik al zenuwachtig word als jullie kijken, hoe zenuwachtig zal ik dan zijn als de blind audition zijn? Kom op Hendrik, je kan het. Kakela! Oh, krijg ik ook nog last van mijn stembanden. Het spijt me. Ik ga nog even oefenen en ik kom zeker nog een keer terug. Want ik moet gewoon meedoen. Ik heb nog 1,5 week. Dat moet toch lukken. En nog 1 keer proberen. Kukkelikei! Oh nee, dit is helemaal niks. Oh, dit wordt helemaal niks. Hendrik moet oefenen. Oh, wie weet zie ik je volgende week. Doei! Jonge jongen, die Hendrik Haan. Ik snap het wel hoor. Hij wil heel graag beroemd worden. En dan ga je natuurlijk even in de Henkie Show. Maar ik hoor dat elke ochtend al. Want hij woont hier vlakbij op de boerderij. Om 5 uur wekt hij mij met dat gekukkele ku. En nou wil hij meedoen met dat Holland Got Kakeltalent. Ja, ik zie het nog niet zo zitten hoor. Hey, weet je wat ik ga doen? Ik ga een nachtje logeren. Leuk is dat, hè? Doen jullie vast ook wel eens. En als jullie je koffer inpakken, doe je dan natuurlijk je tandenborstel in. En je pyjama. En je knuffel. En een leuk boek om te lezen of zo. Of spelletje. Nou, dat doe ik dus niet. Nee, want ik heb geen pyjama. Ik slaap altijd buiten. En ik hoef mijn tanden nooit te poetsen. Want als ik een worteltje knabbel, zijn ze gelijk schoon. En een knuffel heb ik niet nodig, want ik ben mijn eigen knuffel. Ik ben al een knuffelkonijn, toch? Hartstikke leuk. Ja, maar weet je wat ik meeneem? Ik neem groente mee. Want weet je waar ik altijd een beetje bang voor ben? Dat als ik ergens ga logeren, dat ik dan per ongeluk toch iets van kaas moet gaan eten. Bijvoorbeeld kaasfondue. Nou, daar moet ik echt niet aan denken. Daar griezel ik van. En weet je wat ik dan doe? Dan ga ik naar de kamer en dan pak ik mijn eigen koffer. En dan komt daar gewoon lekkere groente uit. Zoals een kropje sla. Dus die gaat in mijn koffer. En ik heb al meer verzameld. Ik heb even wat gehaald uit de moestuin. En dat ga ik nu in mijn koffer stoppen. Een lekker touw artisjokje. Yum, yum. En een worteltje. Yum, yum. En nog wat groente. Kijk, nou ben ik goed voorbereid. Hey, ik ga 1 nachtje. 5 weilanden verderop. Dat vind ik genoeg. 3 maanden zoals Maria vind ik echt veel te lang. Nee, dat kan ik niet. Dan mis ik mijn broertjes en mijn zusjes en alle leuke spelletjes die we doen. Hey, ik hoop dat jullie veel plezier hebben gehad. En ik zie jullie graag volgende week weer terug. Want dan ben ik ook weer terug van het logeren. Doei doei! Wauw, mooi hè, die vlammen. Ik kan er wel uren naar kijken. Ja, ik ook. Echt heel mooi. Maar dat gaat niet lukken. Nee, want we zijn dan weer aan het einde van de Henkie Show gekomen. En we gaan de kaarsen niet uren laten branden, hè. Dan weet je, dan zijn ze al bijna op. Oh, wat jammer nou. Nu alweer voorbij. Nu alweer voorbij. Maar het was wel heel leuk. En leuk dat jullie er waren. En dat we een nieuwe gast hadden, Hendrik Haan. En Harry natuurlijk. En opa en wij, Willem IJsneus. Ze waren er allemaal weer bij. En wat leuk dat jullie er ook weer bij waren. Ja, we gaan de kaarsen doven. Mag jij doen, want ik heb ze aangestoken. Oh, leuk. Nou mag ik er wel 3 uitdoven. Pak het de kaarsendover maar. En dan gaat hij. 1, 2, 3. En dan zijn ze uit. En dan zeggen we...
Leuk dat je hebt gekeken. En fijn dat je volgende week weer kijkt. Dat hopen we wel natuurlijk. Dag allemaal en tot de volgende keer.